houdt ook van ander soort muziek, maar die Casico, tot nog toe ben ik voorvechter ervan. Ja. Om het zo... Want wat vindt u zo bijzonder aan de Casico? Waarom houdt u zoveel van de Casico? Kijk liever, de ritme van Casico is dat I hear it sound that simply has me in a spin. No other sound can put me in the mood I'm in. The sound of the drum, wherever it's from. I like to run like a fish out of... Okay. This is the drum, de Casico, de scratchy. Dat vind je nergens ter wereld, alleen Surinaams muziek. Je kan vinden Pinti drong, je kan vinden Manaskrachi, naar ritmefono. Zelfs de Afrikaners hebben problemen mee. Dus we hebben iets in elkaar gezet met alle invloeden erin. Dat is Casico. Want ook al wil je het op een jazz spelen, wel je wilt op een jazz, maar je wil op soul of je kan put altijd naar Casico muziek. Je kan een keer slow, je kan een keer sterk of snel. Moet je geboren zijn om zowel als vrouw als man Casico te kunnen zingen? Moet het, of kun je het aanleren? Lieverd, om eerlijk te zeggen, ik geloof niet dat je dingen aan kan leren, want de conservatorium leert je geen gevoel. Het kan me alleen de theorie leren, de toonladders, het kan me dat leren. Ja. Het kan me ritmisch leren tellen, hoe ik moet gaan tellen, aftellen. Het kan me ook octaven, weet je, dat kan je me allemaal leren. Maar het gevoel leer je niemand. En ik zeg altijd, je kan zingen, je kan de ster van de hemelen zingen, maar als je een liedje brengt naar mij toe en ik voel het niet, dan heb ik, nee, dan gaat het niet aan beginnen. Nee. Maar hoe kunnen we vrouwen enthousiasmeren om meer Casico te gaan zingen? Want nu hebben we eigenlijk niet meer de hoofdpijnen die we hadden toen, wat u had in de jaren 60. Dus hoe kunnen we vrouwen enthousiasmeren? Kijk, nu is het geaccepteerd, hè, die Casico muziek. En daar profiteren de jongeren nou, want je hebt een kleine meid daarmee gehoord. Ik kom even niet op een naam. Er zijn een paar jongere meiden zelf, een Indiaans meisje die Casico zingt. Ze heeft een heel bekend liedje hier, maar ze van een jaar of 3 of 4 geleden hoor. Jules. Toch? Jules? Ja, die zong Casico. PI. Ja. En je hebt nog 2 of 3 kleine in Nederland en eentje zingt met heeft een liedje gemaakt of gezongen met Black Harmony. Ik kom ook niet op haar naam. Dan weet ik een prachtige zangeres, die is bewust met wat ze bezig is. Ja, dat zie ik wel in zitten. Ja, prachtige stem heeft ze, ja. Dus er zijn talenten die het kunnen? Ik heb het gezien, ja, er zijn. Maar wat moeten we dan doen om ze over die streep te trekken? Dat ze dat meer gaan doen? Nou, tegenwoordig heb je zoveel dingen. Je hebt heel veel media's. Je hebt Facebook, je hebt Instagram, je hebt TikTok, ga die mensen liken, laat ze ook geld verdienen, want zo verdien je tegenwoordig. Klopt. Niet met platen verkopen, want als je plaat maakt is het zo overgenomen door een ander en die zingt het. Men heeft geen respect meer voor... Kijk, ik heb het erover als ik iets heb geschreven en je wil het nadoen. Je gaat ook geld verdienen, zorg dat je mij betaalt, want het is mijn ding. Maar Suriname kent het niet, sorry hoor. En dat moeten we leren. Het was een tijdje, hadden jullie een of andere, er was een Hindustaanse man, en, voor de rechten van de muzikanten hier. Dat was Sasuur? Ja, Sasuur. En wat is er mee gebeurd? Niks. Is oplichterij, niet behoorlijk. Terwijl ik altijd heb aangegeven, werk met Buma, ik ben Buma Stemra. Ik heb altijd Buma Stemra altijd betrokken van kom, kijk in Suriname in mijn land en kijk of we het kunnen veranderen. Maar Sasuur was zo bezig dat het niet door kon gaan. En tot nog toe leidt. Daarom hebben wij Surinaamse muzikanten niet veel respect en geld en niks. Want kijk in het buitenland, welke artiest die bekend is niet rijk. Zeg maar. Ja. Als je in Afrika, ga in Afrika kijken. Ja. Je kan iedere keer schrijven van we zijn niet groot bevolkt, we hoeven niet groot bevolkt te zijn. Maar we moeten elkaar wel supporten ook. Oké, dan. Ja. Ik kijk maar naar mensen als Kenny B, laat me even Kenny B. Die man blijft zijn taal zingen. Hij is een Nederlander, hij zingt ook Nederlands. Maar hij blijft zijn taal zingen. En je ziet hoeveel volgers die man heeft. Het hele binnenland staat achter Kennedy, heel Suriname. Maar wij zijn nog steeds bezig met de etniciteit
wat we moeten afleren. Ja. Want in Viera die staan prea kasiko nummer bij dat. Hey, koele compleet kasiko Jimmy. Daar begint het aan, begrijp wat ik bedoel? Als we leren elkaar te respecteren en accepteren, dan komen we verder in dit. Ik wil bijna geen vraag meer stellen, want u heeft zo mooi gesproken. Maar ik wil toch vragen, wat is de nalatenschap van de vrolijke jeugd? Dat zie je nou al. De nalatenschap ben ik als laatste, oudste nog. Laat maar zeggen, niet de laatste, want het is nog een ouder. Maar de nalatenschap is dat wij voor de jeugd, van de toekomst die nou komt, die naar mij volgt, ook voor mijn kinderen, mijn nichtjes, mijn neefjes. Alle kinderen, vooral minder bedeelde kinderen, die de kans krijgen om het muziek te leren hoe het moet. Want je kan niet alleen lezen, maar je weet niet te rekenen. Je moet ook leren rekenen. Je moet ook weten hoeveel letters heeft de alfabet of wat. En als je dat niet weet, dan schort iets eraan. Dus je moet alles weten. En dat zou ik achter als legacy willen laten voor ze. Kennis van muziek, mogelijkheid om het te doen. Ook al ben je minder bedeeld. Want muziek is niet alleen voor rijken gemaakt. En vaak als je ziet, zijn het juist de minder bedeelde kinderen met talent en gaven. Maar omdat ze niet geaccepteerd worden, omdat ze niks hebben. En dat moeten we afleren en dat wil ik opbouwen en achterlaten. Ik tenminste, Marlene Waal. Dat de mogelijkheid voor ze is. Ik ga toch heel even terug naar het begin. Hoe kwam u aan die naam Kleine Marlene? Je moet niet vergeten, er waren 2 Marlenes in huis. Mijn schoonzus en ik was er ook. En de schoonzus is ouder en ik ben jonger. Ja. Dus het werd grote Marlene en dan kwam de grote. Kleine Marlene en dan kwam ik aan het woord. Dus het is niet een artiestennaam. Nee. Het is iets van huis uit, ja. Wat is uitgeblonken, laat me zo zeggen. Als een soort van artiestennaam, maar dat is het niet. Het is een kleine, je weet, hé tante Bert, kleine tante Bert, grote tante Bert. Ja, Zo, dat heb je dus. ja. Ik dacht altijd, omdat u toen jong was, werd u Kleine Marlene genoemd. En nu, dat dacht ik gewoon, of misschien omdat u een beetje kort bent, werd u Kleine Marlene. Nee, het gaat voor allemaal, omdat er 2 Marlenes Ja, dat is in één waar, huis ja, waren. ja. Maar wat vindt u ervan dat mensen u nog steeds zo noemen af en toe? Daarom hebben ze gezorgd dat ik niet langer ben geworden. Ze moesten ophouden met die naam. Ja, ze moesten ophouden met dat zou ik groeien. Maar tegenwoordig nu hele hoge haken aan. Om niet meer zo klein te zijn. Dat is een goeie. Oké. Ik sprak u ook en u vertelde over, want ik weet waar uw ouderlijke woning heeft gestaan aan de toenmalige Nepveustraat. Het is helaas afgebrand, maar u heeft plannen voor de plek. Wat wilt u gaan doen? Ik wil hetzelfde weer terug realiseren wat mijn pa aan had. Het was een huis, maar daarachter een hele grote zaal voor het optreden, opnemen van muziek en bla bla bla. Alles was daar mogelijk. En dat wil ik terugbrengen aan de Nepveustraat. Oké. En dus boven een guesthouse, maar beneden voor artiesten boven. En dan beneden de zaal met studio, alles erop en eraan. En net wat je zegt, ook een beetje een museum maken van Suriname, van vrolijke jeugd. Met al zijn dingen wat hij heeft gedaan. Zelfs mijn kleren die ik heb aangetrokken of die ik aan heb, die zijn allemaal het museum in. Oh, nice. Ik ben al 70. Ja. Dus Pas 70? Ja, maar ik bereid me voor die museum. Oké, Dat ze zo mooi, ja. denk alle de cruise, dat is zo niet meer last die japoto. Maar laat ze maar laten voor de museum. Oh, dat is een mooi idee. Vrolijke Jeugdmuseum. Oh, dat zou echt tof zijn. En vooral omdat het dan terug gaat naar de plek waar het allemaal is. Zal ik je wat moois vertellen, Rosita? Ik was bezig om die naam te veranderen naar René Waalstraat. Oh. En toen hebben een paar mensen, ziel rusten in vrede. Dus ik laat het zo, ik zal geen naam noemen. Hebben ze het afgekeurd. Ze vonden het niet geschikt, mijn vaders naam. Terwijl alle anderen, ik heb Dompelstraat gezien, ik heb één beeld. Maar er is helemaal geen straat in Suriname met de naam René Waal. Daar, mijn vader, niet eens een standbeeld, niks.
En ik vecht al jaren ervoor. Ik heb presidenten gehad die NPS'ers waren, die gewoon, mijn vader moest begraven worden. Ze hebben gezegd gewoon, die man moet niet in NPS Jari. Ik mag niet met zijn lijk, met zijn kist lopen. Terwijl die man NPS'er was. NPS tot in zijn nieren, ja. En dat heeft mij dus eigenlijk, het is politiek wat ik nog ga zeggen. Maar dat heeft mij zo geraakt, terwijl ik hele goede vrienden ben met Greg Rusland. Ik ben lieve man met wie ik werk, laat me niet iedereen onder één kam. Maar wat ze gedaan hebben, dus de partij, en niemand heeft iets aan gedaan. Zelf nu nog steeds niet, om te zeggen van, hé, Amalis René Wasa, doe die NPS, Noang, groep no doe het. Meneer Bakker heeft wel altijd met zijn piano, maar Anadoro dat het. Maar ik ga u zeggen, het is, ik heb de stichting Kasiko ook opgericht. En een van de redenen daartoe is inderdaad omdat zoals we omgaan met ons cultureel erfgoed, ons immaterieel cultureel erfgoed in deze, het is ten hemel schreiend. Het is alsof het niet belangrijk is, alsof het geen belangrijk deel is van onze geschiedenis. Alsof de mannen die zo hard, want in dit geval de mannen, maar ook een paar vrouwen, die hebben gewerkt om die Kasiko te maken tot wat het is. Ze hebben helemaal nergens geen grani. Weet je, dus, en daarom dat wij van de stichting ook met een museum willen komen waar iedereen zoveel als mogelijk die grani wel krijgt in het museum, maar ook op allerlei andere manieren. Mag ik kun je even dat doen. interperen? Ja. Je zegt wat daar zo. Ik hoef geen grani hoor, want mijn grani zie ik lobby mensen. En ga ik mijn grani. Maar ik zorg dat ik dit het op een vrede manier, maar lekker rust. Ik ben in Ghana geweest, dat was in november op uitnodiging van Fidela, Gazon, mevrouw Grand Gazon, ambassadeur in Ghana. Ja. Het was onafhankelijkheid toen, vorig jaar. Zeg maar alleen kom, want ik zie geen groep die ik wil hebben, ik wil jou hebben om het land te komen vertegenwoordigen. Is ook gebeurd. Je wil niet geloven, doordat zij dat zo heeft gepresenteerd, kreeg ik van de overheid van Ghana, ik heb het jou opgestuurd. Mijn oorkonde, mijn reward, heb ik je toch gestuurd? Oh, Ik zal het je zo laten zien. Praat. Heb ik wel gehad van Ghana. En hier zo niks. Wat ik wel van hier heb, het was zo leuk toen ik terugkwam. Ik ga naar vroeger, ze wanneer ben je geboren? Ik zeg, ik ben vrijdagskind. Zeggen ze tegen mij, want ik wilde Nepveenstraat naar mijn vader noemen, René Waam. Ik zeg, ik ben een vrijdagskind. Hoe zegt ze tegen me? Dan heet je Afiyaba. In het Afrikaans, in Ghanese. En hoe heet ze Nepveenstraat? Afiyaba. Ik zeg, dan moest het zo zijn. Dan laat ik het daarbij. Wauw. Ja, daar word je even stil van. Dus God doet zijn werk toch? Absoluut. Wij hoeven niks te doen. Ja. Het enige wat we moeten doen is zorgen dat we liefde aan elkaar geven. Dat zeker weten. Ja, mevrouw Marlene Waal, wat wilt u nog zeggen aan Suriname? Vooral als het gaat om de Kasiko muziek, wat wilt u nog zeggen aan? Ik wil nog één ding refereren aan het gesprek hiervoor. Als je kijkt naar dan ga ik etnisch praten hoor. Kijk hoe de Hindustaanse broeders met de muziek en de mensen omgaan. De Javanen, zelfs de Indianen is zich nou bewust. De binnenlandbewoners zijn zich bewust. Maar er schort aan de Creool zelf heel veel scholing. We moeten heel veel leren, want we zijn achtergesteld. Nou, ik zeg het zo omdat ik heb het opgemerkt. Ik maak ook aantekeningen van dingen die ik zie. En wij Creolen, in plaats van vooruit, zie ik alleen maar achteruit. En dan, ik generaliseer niet hè. Maar ik zeg voor 70% heb ik geen vooruitgang gezien bij de stadscreolen. En daar moet iets aan gebeuren. En als het gaat om de Kasiko? Gaan we ooit een Grammy winnen met de Kasiko? Ik hoop dat de jeugd, want de jeugd zijn al flink bezig hoor, de jongeren. Jawel, ik geloof dat het komt. De jeugd zal het zeker doen. Maar mijn generatie zie ik niet meer. Te egoïstisch, te ouderwets, niet willen vernieuwen. Dat zijn dingen komen uit mijn generatie, ja. En dat moet verbeteren. En ik geloof in de jeugd dat zij dat kunnen doen. Jullie horen het. Kleine Marlene gelooft in jullie. Dat jullie het wel kunnen doen. Ja, zeker weten. Ik ben ook trots op mijn jeugd. Als ik ze nou hoor, bewust worden dat
Ik zie Miss Cotto, Miss Show, ik zie dat. Vroeger had je zei dansie en Ja, al die ja, dingen. ja, ja. Maar nu zie ik het ook. Miss Spanje was gisteravond zo prachtig in Nesti. Nesti Sportaal, ja. Ik zie dat men bewust wordt van zijn eigen dingen. Niet andermans dingen. Want heb je bij Lucufos voor ook als ik kijk naar Suripop, is Hollands, Amerika, zelden op Blakka, Criollo, Kaseko weer Suripop. Er is bijna geen Kaseko meer in de afgelopen tijd heb En ik dat volgens vind ik mij jammer. steeds wel een nummer Kaseko gehoord, eentje, maar ja, die wint Wie nooit. zal het nooit winnen? Nee. Omdat wij geen respect en niet dat grani willen geven aan ons eigen ding. Ja. We zijn te bezig met andermans ding. Mek uleri, luku inu egi, oso abi. Luki ni patu ini kukursa abi dai boranya nati. Nogos ku buurman en trasan ifjan. Ja, mi zijn ini oso. Het is net voeding, hè. Muziek is net voeding. Uno wanya antrua in senang. Dai bis pada nyang, abis antrua bruin nya mawala ta koosband dit se vino wat jidek ko bijna. Het wordt gegeven. Je gaat zien wat Kaseko muziek zou doen, geloof me. Ik maak het misschien niet mee, maar er gaat geen muziek die groter is als de Kaseko muziek. Geloof me. Dank u wel. Graag gedaan, Rosita. Het was me genoegen en succes met wat je doet. Dank u wel. Doe het voor ons. Zeker. Ons ouderen. Ja. En je bent de jeugd. Jullie toekomst ligt in jouw handen ook. Het is aan jou om de waarheid te vertellen aan hun. Wat er ontbrak bij ons. Ja. And a good future. May God bless you all. Thank you very Zo much. lobby. Ja, dank u wel. Grantaki. Dat was het gesprek met Marlene Waal. Wat is uw tweede naam? Mijn naam is Marlene Edita Barjone Waal. Marlene Barjone Edita Waal. Oké. Dat was het gesprek met Marlene Waal in Kommerwijnen. En ik hoop dat u ook nu weer het nodige heeft meegekregen uit dit gesprek. En ik heb in ieder geval, het was voor mij echt een waar genoegen om met deze bigisma aan tafel te zitten. Blijf kijken naar Cruderi en Cruderi naar Rosita. Ik vergeet de naam van mijn eigen show, dat moet je echt hebben. Hè? Cruderi naar Rosita. En vaak zeggen die mensen, er moet iets op tafel. Wel, vandaag had ik een glas water op tafel. Ja, toch? Op tafel. Graag tot de volgende aflevering van dit programma. Tot de volgende keer. Thank you very much.